In Baas over Brugklas nemen kijkers de regie in handen van Brugklas. Dat is een baas. In een video bedenken en maken ze hun eigen mini-Brugklas aflevering. Actie! Naast het maken van de aflevering zelf worden ze backstage gevolgd tijdens dit traject. Hoi, ik ben Kelsey. Ik ben 12 jaar en 9 maanden geleden heb ik te horen gekregen dat ik leuk mini had. Ik ga binnenkort naar de middelbare en moet nu dit ook gaan vertellen aan mijn klas. Ik vind het heel erg lastig om dit te vertellen omdat ik bang ben dat ze me zielig gaan vinden of zielig tegen me gaan doen. Terwijl ik dat niet wil zijn en dat ik totaal niet ben. 12 jaar geleden ben ik geboren om de baas over Brugklas te worden. Niets gaat mij hiervan er weerhouden. Zelfs niet mijn leukemie-diagnose in 2020. Ik heb vet veel chemo gehad, maar het gaat best goed nu. We zijn er nu mee bezig dat de leukemie niet meer terugkomt. Maar vandaag ben ik vooral bezig met Brugklas. Want ik, Kelsey, ik ben vandaag de baas over Brugklas. Waar zijn mijn acteurs? Wendy, Jip. Jongens, heeft iemand Wendy en Jip gezien? Ik heb ze nu nodig. Hi. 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 Jip. Wij komen jou gelijk even de VIP-kaart overhandigen. Dankjewel. En bij deze ben jij onze baas voor vandaag. Oké, laten we een script gaan schrijven. Let's go. Mijn idee was het om over leukemie te doen, omdat ik zelf ook leukemie heb gehad en nu nog steeds in behandeling ben. Hoe was het dan om ziek te zijn en leukemie te hebben? Ja, vervelend. Heb je ook veel dingen die je dan niet kan meedoen? Ik wilde het wel, alleen mijn lichaam werkte soms niet mee. Toen ik het wel steeds meer kon, vroegen ze me niet mee. Ziek, maar niet zwak. Dat kan ook een titel zijn. Ja. Ja? Ik vind het een top. Een titel. Als jij een echte baas wil worden, dan gaan wij nu jou naar de ultieme baas brengen. Lang worden! Mevrouw, we hebben hier een heel... Die een baas wil worden. Ze is al een baas, maar een echt goede grote, baas. Een ultieme baas worden. Er is hier maar één baas, hè? Ja. En dat ben ik. Maar jij wil baas worden. Kom eens. Stevig staan. Voel je even als een blok beton, ja? Niemand komt jou voorbij. Laat het zien. En nu doen we net of er iemand te laat komt. Die loopt hier de trap op, te laat. Hé, hey, terugkomen jij! Hé, hey, terugkomen jij! Nou jij. Hé, hey, terugkomen jij! Hé, hey, terugkomen jij! Blijf hier staan! Hé, hey, terugkomen jij! Juist. Dat is een baas. En dan komen ze naar je toe, hoor. Hé, hey, hangende pootjes. Ja. Lachen man, het is leuk om te doen. Ik denk dat de masterclass geslaagd is. Ja, zou het? Wij gaan het echt weg. Dan wist je dat alle mensen die op de achtergrond lopen eigenlijk helemaal niet op deze school zitten, maar die zijn ook acteurs zijn. En hier heb je ze. Tada. Hallo. Hallo. Hallo guys. Jij mag nu uitkiezen welke figuranten jij wil voor jouw scène aflevering. Jij mag mee. Oh my god. Jij mag mee. Jij mag mee. En jij mag mee. Je kan ze ook allemaal meenemen. Ja, oké, ik neem jullie gewoon allemaal mee. Camera loop en actie. Dag Kelsey. Het is misschien goed om even te vertellen dat Kelsey een heel ernstige ziekte heeft. Ze is eigenlijk super heftig en dat is leukemie. Ja, dus dat betekent dat we Kelsey eigenlijk bijna overal even mee moeten helpen. Jongens, leuk dat jullie kijken. Ik heb er zin in. Het is lastig dat mensen weten dat je ziek bent, hè? En dan zeg jij, wat weet jij er nou van? Het is lastig als mensen te weten dat je ziek bent. Nou. Camera loop en actie. Hey, ik heb kaartjes gewonnen voor de wedstrijd. Oké, leuk. Wie wil je meenemen? Jouw favoriet kan mee, Speak. Misschien ook dat nieuwe meisje. Kelsey? Hey. Hey. Ja, ik weet het niet vanaf hier. Ben je de baas? Ben je de baas? De paas over Brugklas. Actie!
jongens en meisjes, boys and girls. Pak even je boek. Heb je een boek om... Ja. Ah, Kelsey. Jongens en meisjes, ik wil jullie even voorstellen aan Kelsey. Nieuwe leerling. Nou, misschien kun je zelf even vertellen. Ik ben Kelsey en ik zit vanaf nu bij jullie in de klas. Ja, dat klopt. En het is misschien goed om even te vertellen dat Kelsey een hele ernstige ziekte heeft. Dat is eigenlijk super heftig en dat is leukemie. Leukemie lijkt me eigenlijk helemaal niet zo erg. Anders heet het ook niet leuk. En, is dat een soort griep? Nou, het is niet griep, maar het is een ziekte wat je bloed aantast. Hè? Het tast de witte bloedcellen in je bloed aan, waardoor die kanker ontstaat. En zo is dat toch, hè, Kelsey? Ja. Ja. Ik wilde helemaal niet dat die stomme leraar dit tegen de klas vertelde. Dan gaan mensen me ook superziek behandelen. Ik ben wel ziek, maar ik wil wel nog gewoon leuke dingen doen. Ja, dus dat betekent dat we Kelsey af en toe eens moeten helpen met dingen. En dat we wat voorzichtig moeten zijn met Kelsey, hè? Met dingen die ze misschien niet helemaal zelf kan. Dus dan kunnen jullie haar daarbij helpen. Hè? Dat is goed om dat met elkaar af te spreken. Is dat goed, jongens? Ja. Ja? Ja. Nou, fijn. We gaan het hebben over de... Hey, ik heb kaarsjes gewonnen voor de wedstrijd. Oké, okay. Leuk. Wie wil je meenemen? Jouw favoriet komt mee, Sophie. Noori misschien. Misschien ook dat nieuwe meisje. Kelsey? Ik leer haar meteen een beetje kennen. Ja, maar zij is toch echt super ziek. Ik weet niet of zij dat aan kan. Ik denk toch wel dat ze mee kan. Ja, we hebben het er nog over, ja? We krijgen ook allemaal clubshirts, dus ik ga dat even. Hallo, als je leuke meer hebt, kan je een voetbalwedstrijd nog wel leuk vinden? Hey. Hi. Wat vond je van de wilde? Ja, saai, maar ze doet wel haar best. Maar ik had gewoon gehoopt dat het anders was, dat ze niet vertelde dat ik ziek was. Als je eenmaal ziek bent, gaan mensen je ook anders behandelen. Ik wil gewoon leuke dingen doen met leuke mensen. Ik kan prima zeggen wanneer ik even moet gaan zitten. Het is lastig, hè? Als mensen weten dat je ziek bent. Wat weet jij daar nou van? Ja, ik was ook ziek. Bijna dood zelfs. Oh. Jaartje terug. Toen ik ziek was, werd ik opeens als een soort baby behandeld. Maar als je ziek bent, wil je toch juist leven en niet anders behandeld worden? Sorry. Ik hoorde gewoon van dat voetbal en ik wilde gewoon graag mee. Hou je van voetballen? Ja, ik voetbal heel mijn leven. Ik heb misschien wel een plannetje. Kom bij je terug, hè? Ja. Hey, what's up? Doe jij ook hier? Timo vroeg of ik kwam. Meiden, het is tijd, geloof ik, om nou even te zien of Kelsey nou wel of niet mee kan naar de voetbalwedstrijd. Want ik heb gehoord dat onze Kelsey hier een soort van nieuwe Messi is. Dus ik ga op goal staan en als Kelsey als eerste scoort, dan mag ze mee. No! Ja, Lus. Zo zie Lekker je maar weer. Gedaan, man. Ik denk dat Kelsey hartstikke goed mee kan naar de voetbalwedstrijd. Of niet? Denk ik ook. Heb je zin om mee te gaan? Ja, zeker. Oké, let's go. We krijgen clubshirts. Yeah. Hey. Toen ik hoorde dat ze leukemie had, toen vond ik het echt heel erg heftig. En ik wil haar gewoon beschermen. Maar ik had eerst moeten vragen of ze dat wel eigenlijk echt nodig heeft. Soms was het wel fijn hoor. Als mensen extra lief tegen me gingen doen omdat ik ziek was. Maar meestal werd het alleen maar erger. Moet je nagaan hoe goed ik over een paar jaar ben, als ik weer helemaal fit ben. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.